Hartstikke leuk, jullie zorgen naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. Het is het 4 november en het is haast 20 graden. Heel lekker warm, dus gewoon een beetje jas gewoon. Maar eigenlijk hier net goed niet, hè. En wat het mooi waar is, ben er eigenlijk een prutte mensen op strijden. Nou, dat zul je met achter me wel. Heel veel mensen, een prutte jongerijn. Nou, sinds even jaren. Wat zie je van het waar vinden? Geweldig. Ik wil al mijn vrouw wijnen. Hoi. Ja, Bender is hier en er was een rechtszaak. Bender? Ja, Bender bij. Daar staat hij. Oh, die Bender, dat is die man die het meest interviewt, toch? Zeker. En ja, nu is het heel druk. Bender, ik ga hem wel zien inderdaad, die Bender. Die is ook net zo hard, toch gewoon? Nou, hij zegt dat hij 14 is, maar dat geloof ik niet. Hij vertelt zijn leeftijd niet. Ja? Oh, kom vragen, jongen. Ja, oké, nou dan mag we nog een kant, hè? Maar er zit dingen van weer iets. Maar goed, Bender die is hier. Kan we hier steren? Want ik kom vragen die willen ze heel dit kapot reden. Ja, en er was dus een rechtszaak van een man die had iets gezegd en dat vonden een paar mensen niet leuk. En nu is er een rechtszaak en hij heeft, hun willen dat hij 80 uur taakstraf krijgt, maar ja, verder weet ik het ook niet. Ik heb zien handtekeningen op mijn telefoonhoes gesteen. Oh, je had een hand op die hoes gezet. Kijk, ik heb Ja. een fietspaspoort. Doe had met die fietspaspoort. Ik heb net op zijn pinpas en nou kan hij net meer betalen. Bender die had een handtekening gezet op zijn pinpas, maar die kan nog net meer betalen met zijn pinpas. Nee, want die shit die Steven ik net meer. Oh, die zit over die chip heen. Ja, die zit over die chip in. Dus nou kan hij net meer, nou kan hij net meer betalen. Nee, maar je had wel een handtekening van Bender. Ja, dat wel. En op zijn hoes en op zijn pinpas en ja. Wij hebben eigenlijk gewoon school nu. Oh, maar dan ben je aan het spijlen dan. Nee, we hebben fotografie, dus we moeten sowieso in de stad zijn om foto's te maken. Oh, we zitten ik zie een camera. Ja, ik kan Lumix. Ja, Lumix, weer kan Lumix. Ik zit altijd echt, Maar Lumix, de kerst wordt mij, hè? ik zit altijd echt uren naar video's te kijken. Ja, u interviewt wel hele leuke mensen. Ja, Fries, maar doe praat heel goed Fries. Dat jij het zou wel. Ik ben Fries. Ja, waar komst wij? Burgum. Oh, Burgum. Ja, dan bent je Fries praten, hè? Ja, daar wordt heel veel Fries praten. Hoe is het in Burgum? Ja, echt allemaal vechtpartijen. Gewoon crazy. Helemaal crazy in Burgum. Ja, altijd. Vechtpartijen in Burgum? Maar waar dan? Nee, mijn vriendengroep die hier juist de Janne ruzie met mensen. En we binnen in elkaar slaan en de oren binnen in elkaar slaan. Maar de oren die alle ouders mijn naam. Dus die ouders gaan jongeren in elkaar tekenen. Nou, dat vond ik wel heel raar. Typisch Burgum? Ja, typisch Burgum. Waar hebben we het nou interviewd dan? Dat ik een, Ja, dat is Bender, hij is heel bekend, hij is heel erg bekend op TikTok. Misschien maar we heel even een interviewen. Dan geven we, ja. Ja, nou een interviewer. Daar ga ik laatst ook een keer in. Daar ga ik wel een handje van. We staan hier boven op het nijzeren, jongen. Daar wil je meestal geïnterviewd hierachter, jongen. We staan met de B op een microfoon. Dat schijnt van Bender te wijzen. Ik had eerlijk zijn wel eens een keer jongen inderdaad, heel lang lien. En even zien die oren, man. Dat is die man van Roddelpraat, hoor. Dat is die man met dat accent. Ik ben hier met 3 auto's naar Friesland vervoerd toen de tijd. Omdat ik niet verhoord kon worden in Alkmaar bijvoorbeeld. En nu moet het hier ook plaatsvinden. Ja, je zou denken dat kan dan ook in een andere rechtbank, maar blijkbaar niet. Dit is een soort Fries feestje. Maar dan is dus specifiek even vanuit Ron Ribier even in de kamer met even te vallen. Ja, dat vond ik wel even leuk. Ja. Ik werk niet voor de baas, dus ik kan zelf bepalen wanneer ik ergens naartoe ga. Dus ik dacht, nou ga ik hier lekker naartoe vandaag, joh. Lekker even een dagje uit of zo. Ja. Lekker heel oud. Ja, nou, even het gehucht Ron Riep uit, terug naar de geboortestad en gelijk bruisend. Ja. Je ziet het, er zijn fans. Dus, ja, ongelooflijk steeds. Ja, die kon meer, denk ik, ik tenminste wat ik van hun begreep, die kwamen mooi voor Bender. Ja, dat kan wel kloppen. Ja. Ze hadden ook allemaal inhoudelijke vragen voor Bender, alleen Bender gaat er helaas niet op in. En ik denk dat misschien te gevaarlijk gaat worden. Het zijn wel kritische fans, hoor. Oh ja? Nee, dat valt wel mee. Jij liep net hier rond en toen vroeg ik aan onze jurist Johan, die komt uit Leeuwarden. Ik zei, wie is die idioot dan? Ik had het nog nooit gezien. Nee, maar ik vind wel een komisch mannetje. Maar heeft hij gezegd van wie ik was of niet? Of dat niet? Ja, hij zegt, dat is de Frieske Vlogger. Ja, dat zag ik ook wel staan. Ik zei, ja. Hij zegt, ja, die man die ondervraagt mensen. Ik zeg, oké. Ik zeg, en is dat dan... Heb ik hem niks mee? Wat zei je? Nee, ik zeg, is het dan een geliefde man of een beetje de plaatselijke dorpsidioot? Nee, zegt Johan, dat doet hij best leuk. Ik denk, nou ja... Wie is die Johan? Die moet even spreken. Ja, die man moet je hebben. Ja, die is zeer enthousiast. Maar nu is het wel zo, Johan is behoorlijk aandachtsziek. Dus als er een camera komt, staat Johan ervoor, zeg maar. Vindt hij prachtig. Maar wat hij zegt kunnen we wel serieus nemen dan of niet? Jawel. Hij is redelijk intelligent, maar heel camerageil. Ja, dat is dus hij blijft lullen, zeg maar. Meer mensen wel last van, toch?
Ja, ik niet hoor. Valt bij mij wel mee. Na 10 jaar dat ik dit doe, mag voor mij wel wat minder. Maar goed, zo gaat het dus in Friesland. Hè? Zo praten we weer over elkaar. Hè? Allemaal sympathieke mensen, geen dorpsidioten. Gewoon iedereen is leuk met elkaar. Ik ben gek op Friesland. Misschien dat ik hier ooit in de toekomst nog eens ga wonen. Maar dan moet ik wel of een vrouw bereidwillig vinden die mee wil naar Friesland. Of een Friese meid. En ik vind altijd in Friesland... Echt, de mannen zijn ontzettend lelijk, maar dat illustreer je wel een beetje. Ja. Dank je. Maar de vrouweninvouwing zijn erg mooi. Ja, vind ik echt. Dus stel, er kijkt nu een geïnteresseerde Friese vrouw die met mij in Friesland wil wonen. Kan ze mij altijd een berichtje sturen. Dit is Bender. Bender die... misschien wel Bender even vreden, hè? Bender. Bender, denk je wel aan de pinpassen? Aan de pinpassen. Hallo! Alsjeblieft. Maar één foto. Oh, je had het maar druk maar, jongen. Hey. Dit had ik nog nooit, hè? Toch maar, hé. Ja, helaas. Nou ja. Ik had nooit echt het idee, iedereen komt hier van Bender, maar... Nee, ik kom ook voor jou. Oh, zo, nou ben je er nog. Ja, Ik ben zeker. toch wel een beetje agressief. Nou, ik kom ook voor jou, maar... Oh nee, niet zo, maar ik kom hier ook voor jou, ja. Ah, goed, is joh. Meestal moet je het warm bij. Geweldig, ja. Hij heeft mijn telefoon gewoon aangeraakt. Wie heeft jouw telefoon aangeraakt? Bender. Oh, Bender heeft jouw telefoon aangeraakt en nu hou je hem zo vast. Ja, want dit hoesje ga ik voor mijn hele leven bewaren. En wat ga je er verder mee doen met dat hoedje? Helemaal niks. Elke dag even naar kijken. Gewoon even naar kijken. Hij deed alleen vasthouden. Ja, Wat vind je daar zo aansprekend aan Bender? Oh, hier Hij is gewoon super knap. Waar? Daar loopt hij. Oh, het is een hele knappe man. Nou, daar zitten wij. De knappe man. De knappe man. Ja, ik ben net een knappe manskind volgens... Oh mijn god, Friesland. wat zei het? Kent u ons? Jawel. Ja? Ja, zeker wel. Ja, ik heb u gesproken daar verderop dan. Wat vindt meneer Van Bender? Sorry? Wat vindt meneer Van Bender? Ik ben de broer van Bender. Echt? Nee, tuurlijk niet. Vindt meneer Bender ook... Ja, ja, ja. Vindt meneer Bender ook een lekker ding? Ik vind hem een heel lekker ding. Ja, ik vind Bender echt een hele knappe man. Kijk, ik heb Bender zijn Wat heb je? Bender zijn wat? handtekening Zijn handtekening. en een foto. Nou, misschien, ik mag even een foto van deze stift die hier ligt hoor. Maar zijn een foto van deze stift. Ja, een soort van stille getuige dat Bender hier best is. Oh ja. Heeft hij hem aangeraakt? Dat weet ik niet. Je had hem misschien wel in de plast. Bender, ik nog sprutsen? Nee, maar ik heb wel Dennis. Foto's met Dennis. Ja. We hebben Dennis even gesproken, ja. Zo, Ja, aardig vet, hè? ja wel. Ik zei, dit is een leuke burgerman bij hier. Ja, zeker. Niks raars hoe burgemeester komt aan, komen ze maar een heid en de mem, moet je al in elkaar slaan. Ja, uit de wouden, hè. Oh, ja, hoi. Leuk je zien aan deze video. Ik ging er iets heel oors van verwachten, maar in één keer kwamen Bendertje, Jan Roos en Dennis van Rollo praten. Toen rond een beetje uit de haan. De meesten waren heel gek. De vrouwen hadden alles geen laten. Die toen ze Bender zeggen. Er is een gekke ding gebeurd. Meesten. Ik denk dat voor mij gewoon tijd is nou om op te houden. En wij gewoon weer om te gaan naar het kantoor. Ontzettend. Wat de hel. Wat ik het doe al, ja. Geweldig.